De bedoeling van deze serie, Leven met Lipodeem, is om mensen te vertellen over mijn ervaringen met Lipodeem. Het onbegrip van de wereld, eigen hersenspinsels en het zoeken naar een oplossing voor dit probleem. Ik zou deze informatie toch niet voor mezelf kunnen houden. Hey, hallo, daar ben ik weer. Het is namelijk vrijdag. Ik was het helemaal vergeten. En ik kwam nu net thuis. En gelukkig heb ik eerder vrij. Maar anders had ik er nooit meer aan gedacht. En had ik ook geen tijd meer voor gehad. Dus alles zit heel goed mee. Vandaag heb ik een filmpje. Niet specifiek over Lipodeem, maar over het dieet wat ik doe. Ik mag geen dieet zeggen, maar ik ben alweer het woord vergeten. Maar oké. Het is nu vrijdag, dus het is het einde van de tweede week dat ik bezig ben. Dus ik dacht dat het wel een beetje een goed idee was om te vertellen hoe het nu met me gaat. Nou, momenteel heb ik het heel erg warm, want het raam moet dicht, want ik wil kinderen en vogels. Dat is een beetje irritant daarmee. Ik heb echt verschrikkelijk honger, want het is 2 uur en ik heb nog geen middageten gehad. Heel slecht, maar ik dacht ik film eerst en dan onder het eten. Dan zet ik het filmpje in elkaar. En verder ben ik druk, maar gaat het heel goed. Ja, toen ik de eerste week begon met het dieet, ja, dan is alles heel erg wennen natuurlijk. En je weet niet precies hoe en wat je moet eten en hoeveel je daar allemaal van moet eten. En hoe je alles moet aanpakken en hoe je het makkelijk mee kan nemen naar school en al dat soort dingen. En daarbij die 2,5 liter water. Echt verschrikkelijk, vind ik nog steeds. Ik drink en ik kan eigenlijk net zo goed op de wc blijven zitten, maar goed. Je blaas went eraan, heb ik gehoord, dus daar geloven we dan maar in. Ik merk wel dat als ik niet genoeg drink, dat ik dan echt dorst heb. Dus dat is wel een goed teken, denk ik. Dan is het lichaam er al wel aan het wennen. Wat eten betreft was het best wel lastig. Natuurlijk alles anders doen. Ik ging eerder uit bed. Ik maakte mijn ontbijt klaar en mijn middag eten om mee te nemen naar school. S'avonds had ik niet mee met de rest van het gezin, dus dat was een beetje lastig. Dus dat hebben we heel snel veranderd. Zeg maar dat mijn moeder dan de boodschappen doet. En dan zegt ze wat we gaan eten en dan stuur ik dan door naar mijn voedingscoach. En dan daarvan wordt het schema aangepast en dat is echt ideaal en veel relaxter en dat is echt fijn voor iedereen, voor alle partijen. Dus ja, dat is echt fijn. Normaal gesproken at ik, nou niet weinig, maar ook niet veel, maar dan wel een beetje heel de dag door, zeg maar, en niet alleen maar ongezond. En nu moet ik dan veel in één keer. Dat vind ik nog steeds een beetje gek, want in andere landen en in de medische wereld leer je eigenlijk dat het beter is voor je lichaam dat je de hele dag door kleine porties eet. En nu hoor ik erbij dat je 3 of 4 keer heel veel moet eten. Dus dat is nog een beetje gek. Maar ik doe het wel. Dat betekent wel dat ik echt honger heb. Ik had eigenlijk heel de dag door gewoon honger. Had ik mijn eten gehad en had ik nog steeds honger. En dacht ik, oh, wanneer gaan we weer eten? En dan had ik dat eten weer op. En dan had ik nog steeds honger en dan lag ik in bed en had ik nog steeds honger. Ja, niet leuk. Maar goed, week 2. Ik heb volgens mij in de tweede week heb ik per ongeluk gewoon een snicker gegeten. Want dat was een tractatie en ik dacht ik gewoon zo op te eten. En toen had ik hem op en ik keek zo naar dat biertje en ik dacht, oh, dit mocht ik eigenlijk niet. Maar het bleek dat dat een hele goede stap was van bewustwording en zo. Was iets negatiefs, toch nog iets positiefs. Dus dat scheelt alweer. En verder had ik 2 dagen eigenlijk helemaal niet echt honger. Ik heb een beetje het idee dat mijn lichaam een beetje aan het wennen is. Maar ik merk wel dat ik echt aan het eind van de dag ben ik echt op. Ik ben ook reinig. Ik heb echt suikertekort. Ik merk het aan de eerste week. Toen ik dat begin te zeggen, ik trilde ook echt helemaal. En heel erg moe en echt ontwenningsverschijnselen. Het is echt raar wat suiker met je lichaam doet. En het is nu wel zo dat ik soms, zoals nu is het weekend, dus dan eet ik wel dingen die zeg maar slecht zijn dan met suiker.
Maar het is op een of andere manier, het is minder lekker. Het is echt super zoet. En alsof je het lichaam niet wil of zo. Ik weet niet zo goed hoe ik het moet uitleggen. Maar het ziet er lekker uit. En je weet nog hoe het zeg maar, vroeger, nou ja, 2 weken geleden, hoe het toen proefde. En of moet ik het zeggen, smaakte. Nou, maakt niet uit. En dus dan denk ik, oh lekker. En dan eet je het en dan valt het tegen. Dat is heel erg raar. Want ik ben af en toe ook helemaal klaar met de wortels en de salade en dat allemaal. En dan vind ik dat echt zo'n heel vege smaak. En zo. Maar we zijn echt zo erg, denk ik, zo erg de smaak versterkers. Ik ga er helemaal van stotteren. De smaak versterkers gewend. Dat je, als je dan pure producten eet, voor zover het dan nog puur is tegenwoordig. Ziet dat gewoon heel saai. Maar als ik dan iets ongezonds heb gehad of iets slechts of iets met veel suiker of dan heb ik zoiets van nou doe toch maar lekker een wortel of een komkommer of wat hebben. Dus dat is echt heel erg raar, want in mijn hoofd is het toch niet zo. En als ik nu mezelf wil praten denk ik echt van zeg ik dit echt. Maar ik zeg het dus echt. Blijkbaar. Het staat nu op beeld. Ja. Volgens mij maak ik onder het filmen nu gewoon een proces door, ja. Nou, ook leuk. Maar in ieder geval, ik merk dus dat mijn lichaam er iets meer aan gaat wennen. En dat is wel fijn. Want daarvoor doe ik het natuurlijk. Ik moet trouwens ook opdrachten doen. En ik heb ik zeg alleen maar Ik heb zo erg een smaakgebrek. Ik denk dat ik echt moet gaan eten. Wat ik wel lastig vind zijn de verleiding of echt kleine dingen. Want s'avonds na het eten dan drink je ooit een keer koffie, tenminste wij wel. En dan nemen we meestal een kleintje chocolaatje erbij. En dat vond ik altijd echt zo'n gezellig, knus momentje of zoiets. Ik weet niet zo goed hoe ik het moet uitleggen trouwens. Maar dat mag dan nu zeg maar niet meer. En dan moet ik over een wortel of zo en ik vergeet s'avonds echt. Heel vaak om niet verder thee te drinken, want toen ben ik ook nog bezig met mijn laatste 2 flesjes water. Dus dan ben ik echt heel erg vol. Maar zulke verleidingen vind ik wel nog wel erg lastig eigenlijk. En ik weet wel dat ik in het weekend mag ik wel zondigen. Maar ja, dan nog. Maar ik merk wel dat de eerste week vond ik het erger dan nu. En ik weet niet waarom. Geen idee werkelijk waar. Gisteren heb ik op de weegschaal gestaan. En ik doe het natuurlijk niet om af te vallen, maar het is gunstig bij bomstigheid. Laat ik het maar zo zeggen. Maar ik wist niet meer hoeveel ik woog, dus ja. Ik ben echt zo dom. Echt serieus. Ik heb echt geen idee. En daarbij de weegschaal die klopt ook niet, dus dat is echt vreselijk. Over het algemeen had ik dus veel honger, maar dat wordt minder. Het water drinken went, het andere eten went ook. Deze week was trouwens ook het voedingsschema naar mijn idee makkelijker. En ook makkelijker om mee te nemen van de school, dus dat was echt heel fijn. En op school zijn ze echt zo van, oh wat heb je vandaag weer mee? Dus dat is echt leuk. In plaats van dat ze zuur aan zitten kijken van... Oh ja, ik had tonijn in mijn salade en ik had tonijn uit een blikje en dat zat in een broodtrommel en dat is allemaal gaan lekken. Dus nu heb ik een broek die stinkt naar vis en een tas die stinkt naar vis. Dus, het went, het komt vast helemaal goed. En ik hou jullie natuurlijk op de hoogte. Ik ga er nog even vrolijk mee door. Dus over het algemeen gaat het gewoon goed. De honger wordt minder, het water drinken gaat beter. En de mensen om me heen vinden het volgens mij wel grappig en goed. En ja, dat is eigenlijk wel het belangrijkste, denk ik. En ja, eigenlijk gaat het gewoon heel goed. En nu ga ik even lekker mijn salade opeten, want dat wordt wel tijd. Want anders is het helemaal bruin en loopt die vis zelf mijn kamer uit. Dat lijkt me geen goed idee. Bedankt voor het kijken naar mijn video. Als je meer van me wil weten, kun je de andere video's kijken. Of je kan abonneren hieronder op de rode knop.
kan een duimpje omhoog doen als je het leuk vond. En dan wens ik je een heel fijn weekend.